100 jaar zorgt Van der Werf Logistics al voor transport. Eerst met hinder en wijn in Wietgaard, joetedij met 164 vrachtwijn vanuit het Jereveen. Het familiebedrijf hield Ipendij vanwege het jubileum. In de 100 jaar brachten de wijn meer als wat alleenig, ook muziek bij gelijks. Het is een festje dat het mijn broer had dat schreeuwen. Dat is een festje dat heet Hart Maakt Mooi. En dat gaat door deze auto, de nummer 1. Doet ik aan lieds en schruten, legere squalle jonkje weer. En is huid nog op zo'n grote zwieren vrachtwijn riet. Doe koek echt niet bedenken wat ik lever die. Als een retje moois huid, het weer het mooiste wat er weer. Het is natuurlijk een prachtige tijd. En we vreden ik altijd Maakt Mooi. En dan hard zei dan altijd, ik maak maar een sjen. En dan had het zo weer, nou ja, doe dat maar. Is net zo? Intussen rieden de 164 vrachtwijn toch heel Europa. Het bedrijf houdt het lang vol in een drege sector. De crisis is achter de rug, maar de concurrentie uit Eerst-Europa riet voor lege prijzen. De reden dat Van der Werf vooraan blijft, is dat er bij Els besluit tocht wordt onder volgende generaties. Daardoor zal hij alles wat hij investeert in mensen en ik materiaal natuurlijk, zal het duurzaam doen. Dus hij zal en vandaar dat bedrijf het lang volhouden. Ik had het even wat zien zit, dan zal hij er langer van gaan om het gaande te houden. Dus nog 100 jaar erbij met dat slagje? Ja, 100 jaar, daar geven we sowieso voor. Maar als de jongste generatie Van der Werf nog had om aanst achter het stuur van het bedrijf te kroepen. Nou, hij had het er de hele tijd over dat de politieman weer wil.